spelen, spelen, spelen. Heel veel verschillende speelmogelijkheden en het verbinden van speelmogelijkheden. Hey, goed dat je kijkt naar deze nieuwe video van mij, Meester Sander. Ik ben niet op mijn eigen school, ook niet thuis. Ik ben namelijk in de buurt van Zaanstad op de dorpsakker. En ik ga hier op bezoek bij Monique. En we mogen een kijkje nemen in haar klas. En zij gaat alles vertellen over de waardes die zij heeft geleerd op de klos. Dus ga je mee? Hoi, ik ben Monique en dit is mijn klas. Je bent welkom om een kijkje te nemen. Want voordat ik met Monique in gesprek ga, mag ik een middag met haar meekijken. Ik zie hoe de kinderen genieten van alle mooie activiteiten die zij heeft klaargezet in haar klas. En vooral hoe zij de hoeken heeft ingericht. Het valt me op hoe actief ze is als leerkracht om de kinderen te begeleiden bij het spel en ook de hoeken verbindt. Maar daarover later meer in ons gesprek. Ik zou eerst zeggen, geniet even van deze juf. Wat is dat dan? Een kastanje. Hoeveel? Vier. Vier kastanjes, vertel maar. Zijn de stokjes net zo duur als de blaadjes? Ja? Oké. Oh, ik zie hier de spin. En daar? Als je er twee zo legt, en dan twee zo erbovenop, dan moet het even groot zijn. Dan worden ze sterker te worden. Oh ja, dan hebben we wel een keer. Ik ga kijken of hij niet gaat vallen. Die zo. Hier ook. Zo. En dat dakje, kan Milo daar nog bij? Nee, want anders gaat hij omvallen. Echt waar? Heb je het geprobeerd? Nee, niet. En nu? Dan zou het dakje erop kunnen. Zou je kunnen vragen? Hij valt niet op. En hij is super stevig. Dus dan kan de auto zo in de naam. En die muis die kan van Helaas is onder dit gedeelte het geluid weggevallen. Maar je ziet hoe Monique aandacht heeft voor ieder kind en samen de wereld aan het ontdekken is. Tijd om met haar in gesprek te gaan. Zo, daar zitten we dan. Ja. Wat gezellig dat ik hier bij je mag komen. Ja, ik vond het leuk dat je langs wilde komen. Ja. En ik ben hier de hele middag al geweest. Superleuk. En je had gereageerd op mijn oproep. Ja. Op Facebook. Op Facebook. Ik heb een YouTube video gemaakt over ook mijn eigen klas, onder andere. En ik was er al langer mee bezig om te kijken van, welke waarden zijn er nou eigenlijk in ons onderwijs die misschien wel verloren gaan? Want daar begon het mee. Mijn nieuwsgierigheid bij, heel veel mensen hebben de klos gedaan, maar die mensen gaan of bijna met pensioen, maar het duurt niet lang meer. Of dat is verdwenen en dan zijn we eigenlijk het echte kleuteronderwijs misschien wel kwijt. Nou, daar ben ik ook bang voor, dat je een deel van dat kleuteronderwijs inderdaad kwijtraakt. Ja, dat klopt. En daarom ben ik hier, om met jou daarover in gesprek te gaan. Dus ik ben benieuwd, vertel even, wat is je achtergrond, wat heb je hiervoor gedaan? Ik ben benieuwd. Ja, nou, ik ben eigenlijk vanaf heel jong af aan al van plan geweest kleuterjuf te worden. Ja. Ik was denk ik 9 of zo en toen wist ik het, dat ga ik worden. Ja. En dat ben ik dus ook uiteindelijk geworden. Ik heb ook stage gelopen bij mijn oude kleuterschool ooit. En ben naar de klos geweest in Groningen. En al het goede komt uit Noorden. Ja, en we zitten hier in Assendelft. Ja. Dat is de gemeente Zaanstad.
En ja, dat is dus echt ernstig West. Ja. Maar ja, op een gegeven moment verhuis je wel eens. En hier is toch altijd meer werk geweest. Ja. Nou, klinkt goed. En wat is nou eigenlijk, nou ja, wat heb je nou eigenlijk meegekregen op die klos? Die opleiding? Ja, moet ik even goed over nadenken. Want eigenlijk is het ja, het is al zo lang geleden dat de maatschappij ook nog wat anders was. Ja. Minder veel eisend. Je had basisvakken en basisvorming op de lagere school, op de kleuterschool. En daar hoefde je allemaal dat niet zoveel. Het was toen nog apart. Ja. En toen ik de klos heb gedaan, toen was het net samengevoegd. En toen had je dus wel een basisschool, maar er bestond nog geen PABO. Het was nog steeds een klos en een PA, ja. Dus lager en lagere school en kleuterschool. En pas toen ik in mijn laatste jaar zat, wat ook het laatste jaar was dat je überhaupt de klos kon doen. Ik ben dus echt de allerlaatste van de Mohicanen. Ja. Hebben ze dus de opleidingen ook samengevoegd tot een PABO en ja, dat doorontwikkeld zoals het nu is. Maar in de tijd dat je dus die twee verschillende opleidingen nog had, hoefde je veel minder. De druk vanuit dat basisonderwijs, vanuit die lagere school, was nog veel minder nadrukkelijk aanwezig. Je was een apart soort onderwijs. En na de invoering van de basisschool moest er een doorgaande lijn komen. En werd er toch eigenlijk... Nee, dat is absoluut niet verkeerd. Alleen moet het een doorgaande lijn zijn, naar mijn inzien, op niveau van de kinderen. En passend bij de ontwikkeling van de kinderen. En niet het eerder doen wat je eigenlijk nog niet kunt. Dus de lagere school terugbrengen naar de kleuterschool. Ja. En dat is wat een beetje gebeurde. Dat je zeg maar dingen die in groep 3 moeten dan, of in klas 1 was het verkeerd, dat die naar de kleuters die worden komen. Teruggebracht naar de kleuters. Van, ze leren hetzelfde, maar dan eerder. Ja. En ja, zo werkt dat niet. En dat is een van de dingen waar ik dus ook nog steeds heel erg tegenaan loop. Dat het begrip voor het verschil tussen een kleuter en een lagere schoolkind, of een jonge leerling, daar zit een verschil in. Maar het is een heel ander soort kind. Het is geen... Het is geen jong lerend kind, maar het is echt een ander mensje. Een andere ontwikkeling. En hoe zie jij dat dan? Kijk, ik kan me er iets meer voorstellen. Ja. Maar ik ben benieuwd hoe jij dat aankijkt. Ja. Een kleuter leert op een hele andere manier. Dat nu in de laatste jaren is er veel onderzoek gedaan naar breinontwikkeling en dat soort dingen. En nou, godzijdank is dat een argument om te zeggen, maar kijk, zie je, we hebben dat altijd goed gezien in dat oude onderwijs. Een kleuter is echt een heel andere ontwikkeling en in een andere ontwikkelfase dan een schoolkind. Dat brein is nog niet zo ver gevormd dat ze stappen kunnen overzien, sprongen kunnen maken. Die moeten dat nog allemaal aangeboden krijgen. En dat is ook precies wat je bij een kleuter ziet. Het leert door doen, het leert door ervaren. Het leert door vasthouden, door handelen, door ruiken, door voelen. En niet door een plaatje in een goede volgorde te leggen. En dat is... Zo noem je heel concreet eigenlijk. Ontwikkelingsmateriaal, bepaalde opdrachten. Ja. Die ze dan... Bijvoorbeeld, ja. Misschien nog niet kunnen. Dat terugbrengen van de dingen uit groep 3. Begin maar vast met letters aanbieden, dan hebben ze dat maar vast gehad. Nee, dat gaat nog niet, want dat hoofd kan dat nog niet bevatten. Zover zijn ze nog niet. Ze kunnen misschien wel die letters herkennen. Oh, absoluut. En je kan ze ook best aanleren hoe dat heet. Ja. Maar ze kunnen daar nog niet mee spelen, want zover is dat brein nog niet ontwikkeld dat ze daar abstract mee kunnen handelen. Okay. Ze moeten eerst vasthouden, eerst voelen, ervaren. En dan pas wordt daar in dat hoofd iets ontwikkeld waardoor ze er ook verderop iets mee kunnen. En hoe zie je dat dan, die overgang? Want ik kan me voorstellen dat het niet in één keer bij alle kinderen na de zomervakantie zover is. Nee. En in ons onderwijssysteem, in ons leerstofjaarklassensysteem,
moeten ze de overgang maken. Want dat is nou één keer de overgang. Na de zomervakantie, of je het nou kunt of niet, moet jij dat gewoon maar gaan doen. En daardoor zal het ene kind dat ook veel makkelijker oppakken dan het ander. Degene die eraan toe is, die doet dat fluitend. En degene die nog niet zo ver is in zijn ontwikkeling, ja, daar gaat dat moeizaam mee. Het meest ideale zou zijn om dat systeem los te laten. En, om dat flexibeler in te geven. Ja, en het kind dingen aan te bieden op het moment dat ze daar aan toe zijn. En maar, hoe weet je dat dan als leerkracht? Hoe weet je nou dat ze daar aan toe zijn? Ja. Dat de ene zegt, of die ouder zegt, of het kind zegt, ja, ik wil leren lezen. Ja, ja. Als een kind vanuit zichzelf gaat handelen met letters bijvoorbeeld, dat is dan het meest handige voorbeeld om te noemen. Ja. Als hij zelf gaat zien van, oh wacht, maar ik kan door letters kan ik iets lezen en kan ik iets begrijpen. Dus ik heb die letters nodig. En ik ga daar zelf mee aan het rommelen. Ik zie dat het anders is en dat het anders heet. En daar zelf naar gaat vragen. Dan zie je dat een kind er echt aan toe is. En dat dan moet je het ook aanbieden. En dan, je kan het natuurlijk altijd laten zien. Je biedt het aan op een manier van, het is er. Ja. En kijk maar wat je ermee doet. En het kind wat daar aan toe is, zal daar meer mee gaan doen. En het kind wat er nog niet aan toe is, nou ja, daarvoor is het gewoon iets waar je soep van kan koken. Ja, en, letterlijk. Ja, letterlijk. En het kind wat daar wel aan toe is, die zal het woord soep maken. Ja. En bij het bord leggen. Ah. En dat, ja, daar zie je dan of ze er mee bezig zijn en in hoeverre ze ermee aan de slag gaan. En wat je daarin verder kunt. Ja, ik ben dan ook heel benieuwd. Ik ben natuurlijk een middag nu. Ja. Dat is niet heel lang, maar wel heel leuk om te zien. En wat vind jij nou typisch aan jouw klas wat je daarvan uit hebt meegenomen? Er zullen dingen zijn die je misschien moet doen, maar wat is vanuit jou? Je bedoelt vanuit mijn visie en vanuit mijn opleiding. Ja, ja. En hoe zie je dat terug in de klas? Ja, spelen, spelen, spelen. Heel veel verschillende speelmogelijkheden en het verbinden van speelmogelijkheden. Dus de huishoek is niet alleen maar huishoek, maar ik probeer ze altijd uit te dagen om vanuit de hoeken naar de winkel te gaan. Of ik probeer in de bouwhoek. Dus er is altijd een huishoek en een winkel? Of, Er zijn altijd hoeken waar je verbinding kunt maken. Oké. Okay. Dus ik probeer ook altijd hoeken naar elkaar toe te laten gaan. Ik geef een opdracht in de zandtafel van, jongens, jullie hebben nou heerlijke taartjes gebakken, maar je hebt geen bordje om het op te doen. Nee. Als er geen winkel is waar je daar iets mee kan, dan zeg ik van, nou, ga eens iets zoeken waar dat kan. Misschien heeft de huishoek wel iets. Ga het daar lenen. Ja, dus dan moeten ze weer Moeten ze weer in gesprek. Ze moeten samen overleggen. Ze moeten afspraken maken. En dat probeer ik eigenlijk met alle hoeken te doen die ik heb. Dus van de bouwhoek naar de zandtafel. Van de trein naar de kapla. Van de Ja, want ik zag alles. Nu een herfstwinkel, ja. Dus dan komen de kinderen uit de huishoek, komen dan bij de herfstwinkel langs. Ja. Ja, en de herfstwinkel gaat dan ook naar de huishoek toe, want die moeten de spullen bezorgen. Of, dat is helemaal van nu natuurlijk. Ja, ook dat. Ja, ja, ja. Soms moeten ze ook hun spullen weer terug, als de winkel leeg. Ja. Dat, maar ook boven op zolder zaten ze met de kapla. Daar hebben ze een spinnenweb gemaakt. Maar daar moest een spin in. Nou, ga maar kopen in de winkel. Dus ja, dus zo probeer je dat, dat aan probeer elkaar ik aan elkaar te koppelen. Ja, en dat is toch wel iets wat eigenlijk altijd terugkomt. Net zo goed als het zelf laten maken van je materialen. Ja. Vooral met kerst, met Sinterklaas, met Pasen, dat soort dingen. Winkels zijn daar bij uitstek geschikt voor. Als ze iets nodig hebben, als ze iets missen, en daar stuur ik wel altijd op aan, want wat heb je nou nog niet, dan ga je dat dus zelf maken. Dan is er een noodzaak om te knutselen, dan is er een noodzaak om letters te gebruiken. Ja, dus dan wordt het knutselen wordt onderdeel van je hoek. Niet zozeer van de hoek, want dat doen ze wel op een aparte plek. Ja, maar het staat wel, het is functioneel knutselen. Ja. Ja, dus het is niet, je moet 3 taken doen die mooi zijn om mee naar huis te nemen. Nee, ja, die hebben we ook. Maar dat is dan de technieklessen, zeg maar. Ja. Dat is niet omdat het zo leuk staat. Leuke bijkomstigheid. Maar
dat is eigenlijk meer techniek aan bod. Hoe oefen je het knippen en hoe werkt dat nou, dat vouwen van 16 vierkantjes. Maar als ze dat één keer geleerd hebben, dan moet je dat ook nog ergens voor nodig hebben. En dan is dus dat uitdagen in zo'n winkel of zo'n huishoek of waar dan ook. Het kan overal. Dan als je het nodig hebt, maak het maar. Nou goed, de hoeken hebben we het over gehad. Ja. Wat neem je mee uit mijn opleiding, zeg maar. Ja. En is het dan ook zo dat jij die hoeken inricht of doe je dat samen met kinderen? Hangt er een beetje van af. Een basis zet ik meestal wel neer. Ja. En mijn ervaring is dat echt samen met de kinderen inrichten, dan duurt het heel lang voordat je iets speelbaars hebt. Ja. En als je zelf een basis neerzet, dan kun je ook de materialen alvast gaan opzoeken die je daarvoor nodig hebt. Je stuurt wel een beetje, maar het werkt sneller als je een deel zelf doet. En kinderen mogen altijd toevoegen, veranderen, dat wel. Met ideeën komen. Met ideeën komen, ja. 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 Klinkt goed. Dus dat is van beide een beetje. En je had het net over die technieken aanbieden. Wat zijn dan technieken waarvan je denkt, nou, die moet je sowieso aanbieden? Knippen, plakken, bouwen. Want we waren vanmiddag, waren er twee jongens, die hadden een toren gebouwd. Ja. En daar ging je bij kijken. Ja, die hebben blokken gestapeld. Ja. En dat is niet stevig. En hoe bouw je dan sterk? En naar aanleiding van hun simpele toren van blokken recht op elkaar stapelen, heb ik ze dan nu de eerste aanbod gegeven van sterk bouwen, noem ik dat dan, om en om stapelen. Ja. Waardoor het wat steviger wordt. En de volgende stap is het metselen, verband metselen. Ja. En hoe maak ik een dak? Dat zijn ook allemaal van die technieken die je ze dan wel aanbiedt. Ja, en ik zag ook een map liggen daar. Ja, een voorbeeldenmap waar ze technieken kunnen zien, voorbeelden. Niet ieder kind heeft evenveel fantasie. En ze blijven ook wel eens steken in alleen maar dat ene vierkantje van blokken waar ze middenin gaan zitten. Of waar ze een beest in zitten. Ja. En dat is het dan. Deze kinderen bouwen gelukkig heel veel omhoog en ook heel veel met vrije fantasie. Dus die zal ik iets meer moeten begeleiden met echte gebouwen maken waar iets in kan. Ja. Want dat doen ze nog niet. Ze bouwen heel veel, heel hoog en heel gevarieerd. Maar er kan eigenlijk weinig in of mee gespeeld worden. Dus dat is een ja, dus eigenlijk is je doel, je gaat de kinderen gaan een speelwerkles in de bouwhoek. En dan wil je eigenlijk, ze gaan iets bouwen waar ze ook mee kunnen spelen. Ja. Want er lagen ook knuffels in, zag ik. Ja. En het doel is dan dat daar spel uitkomt. Dat je daar inderdaad, soms is het bouwen aan zich is voldoende, is doel. Ja. Sommige kinderen hebben ook genoeg aan alleen maar handelen. Dus alleen maar het bezig zijn met blokken, het manipuleren, het... als ze heel klein zijn, is het niet meer als stapelen omgooien. Ja. Maar dat hoop ik toch niet, want dat is wel heel erg jong nog. Maar er zijn kinderen die hebben genoeg aan bouwen om het bouwen. En er zijn ook kinderen die zijn na 5 minuten bouwen klaar. En die wil je dan eigenlijk stimuleren tot iets anders. En die hebben vaker behoefte aan wat meer fantasiespel, wat meer materialen erbij. En nu zijn dat dan knuffels. Maar dat kunnen ook auto's zijn of van alles kan je toevoegen. En de keuze is aan de kinderen in eerste instantie of ze dat wel of niet meenemen. Ja, en ik zag ook, je hebt die keuzebord, dat was ontdekhoek geloof ik. Dat is met die spinnetjes of geloof ik. Ja. Mogen ze dan elke keer iets... Dat wisselt. We hebben eigenlijk nu die ontdekhoek hebben we nu eigenlijk nog niet zo lang daar staan. En dat varieert van rekenactiviteiten. Dit is dan behoorlijk motorisch. Yeah. Met een pincetje beestjes uit een onderuit spinnenweb vissen. En die dan sorteren en ordenen. En dat hebben ze nu dan niet gedaan. Maar dat is een mogelijkheid om dat getalkaart erbij te geven. En zeggen van vis nou eens 8 spinnen eruit. En leg die in dat bakje bij de 8. Ja. Dat je rekenactiviteiten erbij neemt. Of dat je ze laat natekenen. Dat soort dingen. Dat,
Er liggen ook allerlei dingen die te maken hebben met het thema. Dus boeken over de herfst, materialen over de herfst. Ze mogen de iPad erbij gebruiken als ze dat willen. Ja. En je noemt de iPad, die keuzebord. Zijn er, want we beginnen bij de klos, maar zijn er dan dingen waarvan je denkt... er zijn ook nieuwe technieken, zijn nieuwe inzichten. Nou, dat digibord, dat vind ik absoluut een aanwinst. Dat is een verbetering ten opzichte sowieso het internet. Dat had je vroeger natuurlijk niet. Nee. Wat had ik vroeger? Een cassettebandje, dat was het ongeveer. En één tv voor de hele school. Ik stond te juichen als dan het de klas in kwam. Ja, je ging dan ook één keer in de week een televisieprogramma zien. En dat kon dan één keer in de week. En dat was heel bijzonder. Maar dan was het ook meer een tractatie. En nu gebruik je het echt als leermiddel. Ja. En hoe zet jij het dan in? Als ze informatie nodig hebben over iets, dan zoek ik dat op en kunnen ze het tijdens het spelen kunnen ze het gebruiken. Ja. Vandaag was dat dan een filmpje over hoe maak je een spinnenweb. Ja. Dat ze nodig hadden om een kapla spinnenweb te maken. Maar ik gebruik het in de kring ook liedjes, versjes, filmpjes, achtergrondfilmpjes, digibordlessen. Rekenentaal. Ik zou echt niet meer zonder kunnen. Nee. Kunnen zelf. Zelf niet. Nee. Nou ja, kunnen oké, maar liever niet. Nee. Als je de keuze hebt. Dat is mooi om te horen. Ja. En je hoort natuurlijk heel veel over doelgericht werken tegenwoordig. Alles moet. Want wat ik eigenlijk hoor zeggen is, er moest veel minder, zei je aan het begin. Mm-hmm. Ja. Daaruit concludeer ik dat je vindt dat er best veel gevraagd wordt nu van jou of van de kinderen. Ja. Aan de ene kant wel veel verschillende dingen. Yeah. Er komt steeds meer bij. De week van het geld moet je even aandacht aan besteden. Verkeersweek, doe er even iets mee. Lespakketje vroeger en nu. Maar dat worden allemaal zulke kleine losse onderdelen dat het nergens meer verband heeft. Nee, wat je net beschreef van die hoeken in je klas, het thema waar je over werkt. Want je in principe werk je thematisch in de onderbouw. Ja. Daar is volgens mij geen discussie over. Nee, dat vind ik ook inderdaad een must. Dat kan bijna niet anders. Nee. Dus al die losse dingen die moeten, geven dan druk voor jou als leerkracht. Ja. En denk je van, waar schieten we nou mee op? Ja, waar is het goed voor? Welk doel bereik ik hiermee? Maar hoe werk jij dan wel doelgericht, om het maar zo te noemen, met alle hoeken en de dingen die je in de kring doet? Ja, hoe doe jij dat? Ja, dat is een toch wel een verworvenheid van die kleuteropleiding, denk ik. Je had toen 4 jaar lang de tijd om je te verdiepen in de leeftijd van één groep kinderen. Dus kinderen van 4 tot 6 jaar. Daar kreeg je in 4 jaar tijd alle ins en outs in. En dat is best lang als je bedenkt dat de PABO nu 4 jaar duurt. Ja. En je alle leeftijdsgroepen moet kunnen bedienen. Dus, ik geloof dat je het pas leert in de praktijk. Ja, dat sowieso. Maar wat ik mis bij de huidige PABO-studenten is de achtergronden, de kennis van ontwikkelingslijnen, de kennis van ontwikkeling van een kind. Wat zou je dan die PABO-student willen leren? Dat vind ik heel mooi dat je dat nu zegt, die leerlijnen. Maar wat zijn dan specifieke dingen daaruit die, als jij een PABO-student nu spreekt, wat hij niet weet? Of misschien ik ook, ik werk ondertussen wel een poosje met kleuters, ik net begon. Uit de ervaring denk ik dat ze vanuit de PABO meer aandacht moeten besteden aan welke stappen in de ontwikkeling maakt een kind door. Ja. Zodat je in de praktijk kunt zien van, ik zie dat het kind dit kan. Dat betekent dus dat hij in die hele range aan ontwikkeling, dat hij dan ongeveer daar is. Dan weet ik wat het volgende stapje is. Ja, dan dus weet ik waar hij naartoe gaat. Eigenlijk. Je gaat observeren en je weet wat je ziet. Ja. En dat is iets wat veel studenten... Het is sowieso moeilijk om te zien. Om te kijken en te zien. Maar ze weten ook niet waar ze naar kunnen kijken. Ja. Dus dat is het theoretische deel wat ik mis. Dus er is een kind in het spel die er wel bij staat, die zegt nog niks in het spel. Dan weet jij van... Dat mag, want dat kind is
aan het observeren. Hij durft nog niet zelf te spreken, maar doet wel mee. Hij krijgt het wel mee. En dat absorberen, dat komt vanzelf weer. Hij, ja, als het kind daaraan toe is, gaat hij dat gebruiken. Is het dan zo dat dat gelijk zorg is? Want dat merk ik heel erg van, het moet wel een zorgplan zijn. Ja, het moet dat is juist helemaal niet. Je moet meer vertrouwen hebben in het kind. Meer vertrouwen in de ontwikkeling die wel goed gaat komen. Ja. Er zijn nu te veel mensen die gelijk zeggen van, oh, er is iets mis, er moet iets mee. Geef het kind ook ruimte om te mogen ontwikkelen. Dat vind ik een hele mooie, gezegd. Van, dat je eigenlijk een sfeer of een ding creëert met het kind, waardoor het gaat groeien, hoor ik jou eigenlijk zeggen. Ja, en geef hem daar ook de tijd voor. Ja. Verwacht niet van een kind die daar nog niet aan toe is. Hij is nu 5 en hij zou eigenlijk tot 20 moeten kunnen tellen. Ja. Maar dat kan hij nog niet. Dus we gaan daar nu onmiddellijk mee aan de slag. En we doen elke dag doen we daar oefeningen mee. En daar wordt zo'n kind niet gelukkig van. Geef hem de tijd om, om dat te mogen leren. De oplossing is niet werkbladen. Nee. En alleen maar dat soort spelletjes. Nee. Of op de iPad. Nee. Dat soort oefeningen. Nee. Tuurlijk kan je dat er altijd bij geven. Een beetje, met mate. Ja. Maar het belangrijkste is gewoon, laat ze in aanraking komen met wat er is. En geef ze tijd om zich dat eigen te maken op hun eigen tempo en hun eigen tijd. En dat doe je door rijk spel? Rijk spel, voldoende aanbod. Laten zien dat het er is. Maar ga het niet extra oefenen. En hoe is dat dan? Want je ziet ook steeds meer verbredingsgroepen eigenlijk bij kleuters. Dus dan gaat er een clubje kleuters eruit zelfs met iemand om extra dingen te doen. Ja. Hoe vind jij dat die kinderen dan? Want kijk, je kan naar onderzorg hebben, je kan naar boven ook zorg hebben. Ja. In de zin van anders zijn of voorlopen. Bij voorkeur doe je dat in de klas. Maar met zulke grote klassen als wat we de meeste van ons hebben, kun je daar niet altijd evenveel aandacht aan besteden. Dus is dat lastig. En als je denkt van, nou, dit kind blijft wel heel lang hangen op een bepaald niveau, of krijgt te weinig aanbod op een bepaald niveau, dan vind ik dat helemaal geen probleem om dat buiten de klas te doen. Nee, maar niet met een werkblad of met een oefeningetje, wel weer betekenisvol. Ja, dus wat je zegt is, ga ze niet zo van schoolse dingen dan alleen maar doen? Nee, juist niet. Nee. Laat ze juist dingen ervaren, voelen in het thema van je klas dan, denk ik. Wat je meestal is dat het thema van de hele bouw of de hele school. Ja. Maar het is niet iets losstaand. Dat hoort weer bij het geheel. Dus zorg dat je in het geheel blijft. Met dat kind dan? Met die kinderen. Met die kinderen, met het onderwerp. Ga niet over iets heel anders beginnen, want heeft geen connectie. Nee, heel mooi. Ik denk dat het heel duidelijk is, maar wel vanuit de basis is het vertrouwen dat het goed gaat komen met het kind. Ja. En ga er niet gelijk een zorgplan op zetten, want uiteindelijk komt het goed. Ja. Uiteindelijk komt het uiteindelijk goed. Uiteindelijk komt ieder het kind. Goed. In ieder geval in de 34 jaar dat jij... Niet iedereen wordt dokter. Moet ook niet. Nee. En natuurlijk zijn er kinderen bij wie het niet helemaal goed gaat. Maar daar zijn meer factoren aan de orde. Het aanbod wat je op school geeft, dat is voor 85% van de gevallen is dat goed genoeg. En wanneer weet je dan als leerkracht wanneer je wel extra zorg, extra dingen? Of is dat gewoon doordat je ze observeert? Dat sowieso. En wat je dan ziet is, is een kind blij? Is een kind gelukkig? Ja. Dus eigenlijk is het signaal... Vreugde. Ja. Met plezier naar school met gaan. Met plezier naar school gaan en met plezier bezig zijn met de dingen in de klas. Als je een kind hebt wat niet goed in zijn vel zit, wat niet blij is, wil die niet spelen. Nee. En een kind wat niet speelt, ontwikkelt niet. Hey, nou mooi. Nee. Ik vind het heel mooi om te horen spreken over met warmte voor die kinderen, volgens mij. Dat heb ik vandaag gezien. Ja. Met liefde voor die kinderen, van, om ze iets te leren. En vooral het vertrouwen, dat moet je eigenlijk geven, hoor ik je zeggen. Absoluut, ja. En heel veel meespelen. Ja.
samen ja. initiëren. Ja. Voor zover mogelijk. En weten wat jouw volgende handeling zou kunnen zijn om zo'n kind of zo'n spelsituatie verder te helpen. En ja, dat is iets wat je moet leren. Ja. Wat je geleerd krijgt op de PABO, als het goed is. En dat geldt ook voor, technische instructies. Dus hoe moet je knippen? Hoe moet je plakken? Wat zijn reeksen van vouwen? Hoe heten materialen? Welk materiaal kun je het best gebruiken voor van alles? Dat soort praktische dingen, dat leren ze niet meer. Het verschil tussen crêpepapier en stitspapier, dat weet geen enkele stagiair. Dus ja, dat soort dingen, dat, ja, dat, nou, het zou leuk zijn als ze daar ook wat meer aandacht aan besteden. Als ze dat in die basis ja, gewoon ja. Mee gaan. Maar je hoort aan de andere kant ook wat te zeggen, ja, die PABO wordt een knutselopleiding genoemd dan weer. Ja. Dus dan slaat ze misschien juist de plank mis, dat je het niet uitlegt waarom die studenten nee. het leren. Ja, dat is waar. Maar als je een waar nu dan sprake van is, een scheiding wil gaan, misschien weer wil gaan maken tussen, of een specialisatie, extra specialisatie, dan zou je zeggen van nou, dat soort dingen horen dus wel in zo'n specialisatie thuis. Ja, dat je daarover nadenkt. Hoe kan je dat gebruiken? Ja. Hoe kan je dat inzetten? Ja. Waar gebruik je wat en voor? En waarom? En duidelijk. Ja. Ik zeg dankjewel. Ik kijk graag even daarheen. Of daarheen. Ergens. Ik hoop dat je iets hebt gehad aan deze video. Ik vond het heel tof om hier te zijn. Het lijkt me ook tof om bij jou langs te komen in de klas. Heb je nou iets om te laten zien? Heb je ook ervaring, zeg maar? Wil je dingen laten zien uit de praktijk die niet verloren mogen gaan? Reageer even hieronder of mail naar sander@meestersander.nl. Voor nu, dankjewel voor het kijken. Doe natuurlijk. Ja, dat hoort erbij, hè? Doe een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal, want dan mis je sowieso geen video meer. En wij kletsen hier nog even verder. En ik zeg dankjewel. Doei! Tot ziens!